Doe iets cools met muziek of zo. Ja, dus ik ben in mijn hometown Kortrijk. Wauw, kijk mijn haar in de wind. Hier is die. Hey, het is ik. Ik ben hier in Kortrijk. En ik ben niet rijk. Ik ben wel kort, maar niet rijk. Oh, ik ga uitstrijken. Punchline is niks voor mij. Ja, ik ben een ei. Hey, kijk naar mij. Ik maak je toch blij. Hey, dit is copyright. Nee, dat is niet right. Straks krijg ik een strijk. Ja, daar loopt een hond. Straks leg hij een stront. Momo heeft een dikke kont. Oh. Ik ben niet origineel. Nee, ik kijk niet scale. Ik zeg veel te veel. Maar dat kan me niet schelen. Hey. Ja, daar loopt een hond. We hebben nog 20 minuten, dan is het gedaan. Waarom duurt het 20 minuten? Ga met die banaan. Hey. Ja, met die banaan. Hey, ga met die banaan. Ga met die banaan. Nee. Oké, ja, hey, het is ik. Ik ben hier vandaag met Mohamed. Mohamed Ludi. Volg ons op Instagram. Oké, hey, het is ik. Wauw. Kan ook gewoon Do you like my nose? Wat? Them holes though, bigger than my holes. Fils de pute. Stop fucking lying. Dan ja, gaat hij op een beetje fruit promoten, want fruit is gezond. Snap je hem? Er staat weer zwaar gezoomd, sorry. Ze zoomt dat uit zwaar. Zwaar? Ja, like, why are you so obsessed with me? Every time I'm in the street. Ah, hey. Haar zit vast. All around me are familiar faces. Fuck mijn haar. That's when she realized she fucked up. Fuck peer, fuck ananas, pineapple. Ananas, ananas. Yo, get it twisted. This rap shit is mine. Spuug op mijn hand. You suck dick. Waarom begint je nu met Pornofilms, ja, elke dag. Hallo Wesley Bostuen? Fils de pute. Ja, hallo. En ik hoop dat je ziekte krijgt. Ja, doei. Doei. Bang was. Op de tafel. Ik was ook altijd op tafel. Looking at me all like you really want to try to put it on me, so I'm black and bluish. You wanna play with a player girl and play on, tip out the Chanel and leave the lingerie on. Watch me and I'ma watch you at the same time, looking like you wanna break my back. You're the very reason why I keep a packet of Magnum. Now I'm just here like I don't have any talent. Don't think it was something you did. Telling me this, and telling me that. You say once you take me into, I never go back. You know I love her mom. She said, hola, como esta? We say konnichiwa. We say pardon my French. Ik weet toch dat ik dat echt op andere muziek nu ga zetten, nee. Nee. Even een blauw duimpje omdat Wesley kan zwerven.
Forceer een keer een kaaklijn. Strip club, shot the silhouette, look like a dollar sign. Got up. Ja mensen, ik heb heel slecht nieuws. Ik ben dus gefaald in like de grootste, hetgeen dat je moet doen als YouTuber. Ik kan absoluut muziek doen. Geen reservebatterij meenomen, mijn batterij is nu plat, dus wij moeten helaas afzuigen. Ja. Dus abonneer zeker op mijn YouTube, volg mij zeker op Instagram, kijk naar mijn links in de beschrijving. Dat is Bo Bassens. Passen dommer want deze. Oké, dus ja, we gaan moeten vragen. Dus links staan hieronder, geef zeker een blauw duimpje, omdat Wesley gewoon een kutkind is, omdat mogen met Je chillen gaat is. het in mijn neus, weet je? Ja, moet hier maar niet staan, dat komt eruit dikker, want deze kom neus. weg. We zijn weg. Dommer, want deze heet. Oké, en ja, totdat ik jullie terug ziet, zal dat niet een Kortrijk zijn, want Kortrijk is saai. Doei! Never ever meet another cracker so frosty.